Wie heeft de meeste vrouwen gehad in de villa? Ja, dat is gewoon duidelijk. Dylan. Dylan! Dylan, was dit een wedstrijd? Een wedstrijd? Was dit een wedstrijd voor jou? Nee, ik denk om het denken. Jij zit sowieso volgens mij helemaal niet stil. En nu ook niet. Want volgens mij een uurtje geleden heb je seks gehad met Rosalie op de... Nee. Ze heeft mij komen zo op toilet. Ze is ontstaan. Is dit nou echt? Wat? Ja. Dit is echt. Emma! Samen met mij. Serieus? Ja. Chapeau, maatje. Ja. Nee. Waarom klappen we voor Dylan? Dit waarom niet. Klappen we niet voor Rosalie? Ja. Oh. Nee. Ja. Respect! Ja. Quinten, ja. Jij bent ook behoorlijk smoek bezig geweest in de villa. Zou best kunnen. Ja. Geen idee. Lang geleden. We gaan even kijken naar wat beelden. Ik snap nu de meiden in de villa wel. Dat ze zo, oh my god, Quinten, hij is echt lekker. Ja, dat snap ik nu wel, ja. Heb je iemand van boven? Ja, een beetje. Ik slaap nu bij mijn ex. Ik heb wel weer seks met hem gehad, maar ik weet sowieso dat het niet gaat werken tussen hem en mij. Ik hou allemaal van jouw pijp, man. Ja? Ja. Dank je. Nee. Lief dat je nog eten geeft. Ja. Ja. Nee, chocola. Als ik de kans krijg, zou ik Quinten wel doen, ja. Ik bedoel, ik kan niet naast hem in een bed slapen, eventueel, zonder iets met hem te doen. Dat kan ik niet. Doe. Nee, niet mij gek maken. Is het ook zo gek? Bij jou misschien wel. Ja? Ja. Oh, Ivory. Wist jij dit? Ik wist het deels. Leslie lijkt hier alles behalve loyaal. We hadden toen ook geen afspraken. We sliepen toen gewoon samen. En... Nee, we hadden zeg maar met elkaar afgesproken om... als het gebeurt, gebeurt het, zeg maar. Dus maar is dit nu een struikelblok? Ik had de behoefte niet met de rest van de villa of wat dan ook. Zij blijkbaar wel. Maar ja, het is wat het is. Ja. Laten we eens een kijkje nemen naar jullie liefdesavontuur. Idee, ik ben ervan overtuigd. Leslie, kom maar. Ik voel me tering zenuwachtig. Echt enorm. Ik ben wel een beetje aan het leveltje shaken. Oh, ben jij gaan trillen? Ja, ik ben echt aan het shaken. Nee. Van wij zijn helemaal nu wel een beetje begonnen. Ik haat jou, ik wil niks van jou, snap je? Dat weet ik, ik wens je niks van elkaar. Het is nu niet eens wat van me gaan krijgen, begrijp ik het. Niet zo kijken. Hoezo niet? Ik had een beetje de vraag tegen van, is het echt zo of ben ik de enige die het voelt? Wanneer klein kusje? Drie, hè? Meer krijg je niet, hè? Nooit meer. Nee, ik lieg. Als er maar geen tranen komen. Dat is goed. Dus ik mag alles doen, alleen ik mag niet huilen. Nee. Als je hel stuurt, maar neemt, dan is het niet naar mij, want ik word helemaal wild van. Dat hier praten over wat zo lekker is dan een seks met Leslie. Maar het is lekker. Lekker slapen, schat. Kort, maar wel lekker. Ik heb eigenlijk een soort van de hele nacht seks gehad en dan wel met pauzes gewoon toch? Want van de één naar de twee. Ja, dat is wel een fitnessdag hier. Maar als ik Jo vraag, heb jij gevoelens voor Ivory? Dat is het antwoord ja. Oude liefde roest niet, hè. Kijk, ik merk gewoon heel erg, moment ik heel lang in haar ogen kijk en dan besef ik ook wel weer van, oké, dit is de reden waarom ik haar leuk vind. Zit op. Leuk, schat. Kusje. De conclusie uiteindelijk, liefde. Ik heb een paar kleine vriendjes. Een paar. Een heel klein beetje. Van enemies naar seks naar liefde. Ja. Oh, ja! Yeah. Zo heb ik ook ooit geëindigd. Ja. Ivory, je was als de dood voor Leslie dat ze zou komen. Ja. Toch? Ja, als de dood. Je voelt er... Ja, we hadden het er even op een gegeven moment. Weet je wat het was? Je voelt ergens natuurlijk van verder van aankomen. Van, oké, die gaat sowieso ja zeggen om te komen. En ik was in het begin best wel rustig. Bedoel. En toen op een gegeven moment moesten wij met z'n drieën gaan naar het strand. En ik had het hele tijd met jullie erover te hebben. Hey, weet hoe laat het is, hè? En hoe gaan ze reageren, ook op dat wij weer normaal tegen elkaar doen. Nou, normaal tegen elkaar doen. Nee, maar ja, dan op een gegeven moment, laatste moment, had ik het wel een beetje zwaar. Hoe zit het nu tussen jullie? Moeilijk. Of
Zeg ik iets, ken je of iets heel raars? Nee hoor, je zegt helemaal niks raars. Ik denk dat ik misschien beter naar Leslie kan gaan. Ja, nou ja misschien. Ja, ik ben heel simpel. Ja, want ik vraag me af of je mij niet wat te vertellen hebt. We hebben elkaar afgelopen week niet zo heel veel gesproken. Dus ik ben benieuwd, hoe is je week geweest? Wild. Waar was je woensdag? Woensdag? Ik ben mijn dagen kwijt. Dat is echt niet dat ik bedoel. Ik ben echt mijn dagen kwijt. Jij was woensdag met de vrouw waarmee je mij een jaar geleden hebt bedrogen in Utrecht. Oh, ja, klopt. Was je vergeten te vertellen? Ja, nee, ik heb gewoon met haar gechilled. Dus... Nee, je hebt gewoon met haar gechilled. Je dacht niet van, oh, dat moet ik even zeggen tegen Les. Het maakt me verder niet uit of het vriendschappelijk was of je haar geneukt hebt. I don't care. Maar waarom de fuck vertel je dat niet aan waarom, mij? Waarom zou ik dat moeten vertellen als ik voor mij in ieder geval er geen boos iets of echt raar iets achter zie? Ja, maar dat is toch gewoon, dat spreekt voor zich, toch? Wij hebben met elkaar afgesproken, oké, we hebben geen seks met anderen. Als jij dan met de vrouw gaat chillen waar je mij mee hebt bedrogen een jaar geleden... Ja, dan vind ik het niet normaal dat je dat niet tegen mij vertelt. Ik heb je toen ook al gezegd, we zijn gewoon cool met elkaar, we praten weer met elkaar... en doe gewoon normaal tegen elkaar, dus ook bij mij de tent komt waar ik dus, ja, die ik aan het rennen ben. Precies, maar dat betekent dus toch niet dat je samen wat leuks gaat doen in Utrecht, of wel? Nou, we hadden nog wat uit te praten. En dan overleg je dat toch even met mij? Ja, want wij hebben toch op dat moment iets? Nogmaals, hebben we iets? We hebben toch iets? We hebben geen relatie, maar ik ga er wel vanuit dat we iets hebben. We hebben afgesproken dat we geen andere mensen, geen seks hadden met andere mensen. Ja, maar dat is toch niet per se... Wacht even. Dus eigenlijk hebben we geen relatie, maar we hebben wel een relatie volgens jou. Nou ja, ik heb tegen jou gezegd, ik wil niet dat je seks hebt met anderen. Ik heb ook tegen jou gezegd, van, joh, als je nog contact hebt met haar, speelt daar wat? En heb je tegen mij gezegd, nee, daar speelt niks. Ik kwam haar de vorige keer toevallig tegen toen ik in Spanje was. En dan ga je nu met haar chillen in Utrecht zonder mij dat te vertellen. Omdat is toch raar? Nogmaals, in plaats van, ik vind het prima. Kijk, ik snap als je beledigd bent of geraakt bent of zoiets hebt van, je had het moeten vertellen. Ja, tuurlijk. Die wil ik nemen. Dank je. Prima. Maar besef wel vanuit mijn kant, ik zag er geen kwaad in. Vooral omdat ik wist, er gaat toch niks gebeuren. Nee, maar ik ziet nergens kwaad in. Ja, maar dat is... Dat is een beetje het probleem met jou. Is dat een probleem met mij? Ja, kijk, we zijn gewoon nu tot de conclusie gekomen. Jij bent niet te vertrouwen. Jij liegt nog steeds. Jij bent niet veranderd. Dat is liegen zelfs tegenwoordig. Oké. Want wat betekent dat nu voor jou? Dat is gewoon klaar. Ik kan hem niet vertrouwen. Hij is gewoon niet veranderd. Hij is exact dezelfde jongen als een jaar geleden. Ben je echt helemaal klaar mee? Ja, ik ben wel veranderd. Ik heb ervoor gekozen om je spullen dit keer niet te verbranden. Dus ik ga ze nu aan je teruggeven. Je kan ze mee naar huis nemen. Ik heb ze netjes voor je gewassen. Ik ben wel veranderd, jij niet. Helemaal top. Zo, daar is voor eens. Alsjeblieft. Nou, dankjewel, Pim. Je bent je oude streken nog steeds niet kwijtgeraakt, hè? Nou, het valt niet onder mijn oude streken, vind ik persoonlijk. Maar ik ben niet aan het liegen. Ik heb het nog niet verteld. Of ik heb het niet per se verborgen gehouden, bewust of zo. Dus verzwegen? Ook niet bewust. Maar als ik daar 2 dagen geleden achter kom en ik moet hierheen, hoe denk je dat ik me voel? Ik snap het. Nogmaals, omdat ik er geen kwaad in zie. Maar dat is, blijkbaar is dat... Maar als je er geen kwaad in ziet, kan je toch vertellen? Waarom verberg je iets? Ik ben het niet aan verbergen. Dat leg ik net uit. Ik ben het niet aan verbergen. Als je het ook zou vragen, ik zag dat je laatst met Jesse was. Ik vraag je net, heb je woensdagavond gedaan? Oh, vergeten. Ik weet het niet meer. Zoals ik al zei, ik ben mijn dagen al lang al kwijt. Maar dat weet je al lang. Ik probeer het nu recht te praten voor jezelf. Maar je bent gewoon niet recht te praten. Ik probeer het uit te leggen vanuit mijn kant. Want we moeten alleen maar luisteren naar Leslie, omdat zij nu gepijnigd is. Dat snap ik ook wel. Maar ik probeer het uit te leggen vanuit mijn kant. Daar wordt niet naar geluisterd. Dat is ook helemaal prima. Nee, prima. Het is jouw kant van het verhaal, doe je ding. Ja, dat is. Nou ja, ik hoop dat het toch nog een beetje gezellig wordt tussen jullie. Ja, nee, toch niet. Wat een show, hè? Nou, neem je spulletjes lekker mee. Ja, we gaan het. Ja. Dit was het al, het 10e seizoen van Ex on the Beach zit erop. We kunnen natuurlijk niet wachten op seizoen 11 met bergen aan exen, mooie villa's en natuurlijk de Tablet of Terror. Gaan we jou volgend seizoen zien op helvakantie zoals deze kanjers? Geef je dan nu op via onderstaande link. Ciao! Heb je er een